Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij Joert. De zaak van de vermiste Michel de Vrieze van Boerum, die het 2 verlien spoorloos verdween, liek het oplost. De politie had in Moskou een 24-jarige Turk oppakt die ervan verdacht werd dat hij de Boerumer ombracht had. De Vrieze is nu elke dag ombracht in de wenning van zijn Turkse vriendinnen in Grains. Daar wennen ik de verdachten bij in. In het huis van de Jupiterstritten binnen sporen van geweld aantroffen. Het motief is nog net duidelijk. Dat kan heel verschillend wezen. Dat kan wezen dat het gaat om een vermogend iemand uit de buurt. Of gewoon uit de handronde ruzie. Of liefdesmotief. Daar laten we verder ik nog niet over uit. Want ook daar moeten we nog maar de verdachte over praten. De verdachte ziet lange tijd in Turkije. Doet hij in december hier op het vliegtuig naar Moskou stapte, is hij vottendaliks oppakt. Juster is hij oerdroegen onder de Nederlandse politie, die hem nou jet. Justitie wil net zeggen of ze weten waar het lichaam van de Vrieze is. De dochter in Zwolle had acties van de politievreed in Deventer verbingen. En daardoor kan de wedstrijd Go Ahead Eagles tegen FC Den Haag gewoon teruggaan. De politie werkt van doel om Stijn actie te vieren onder de wedstrijd Cambuur Zwolle. Burgemeester Kronen van Ljouwert moet besluiten of Cambuur Zwolle teruggaan kan. Hij wil eerst afwachten wat de uitslag van een kwart pleit in de politievakboen in Deventer weer. Als de politie actie viert en er net genoeg politiemeesters beschikbaar binnen voor de voetbalwedstrijd, zou Kronen het net teruggaan laten. Nou de dochter acties verbeen had, liek het dat er wel genoeg politie is om de wedstrijd spelen te kennen. Toch moet Kronen nog wel een definitief besluit nemen. 18 jaar cel en tbs voor de moord op Aswinta Dijkstra van Snits in juni vrienden hier. De 42-jarige dierder bracht zijn ex-kwanzuske met zontje messtekken om het leven. In de vroege ochtend is verdachte, bewapend met een groot kapmes, een dolkmes en een kruisboog, alsmede een hamer, de woning van het slachtoffer binnengedrongen. Vervolgens heeft hij het slachtoffer met in totaal 17 messteken om het leven gebracht. De beide kinderen van het slachtoffer, 9 en 4 jaar oud, hebben volledig meegekregen wat er met hun moeder gebeurde. De rechtbank gaat ervan uit dat verdachte bij dit alles volgens een van tevoren opgezet plan te werk is gegaan. Ook de brandstichting betreft een zeer ernstig feit. Verdachte heeft een houten caravan, chalet, in brand gestoken in de veronderstelling dat het ging om de caravan van de nieuwe vriend van zijn vrouw. Bij Carglass in Ljouwert en op het Jereveen verdwijnen baan. Bij het autoroutebedrijf verdwijnen landelijk 68 van de 850 banen. Op alle 53 vestigingen verdwijnt werk bij de afdelingsplanning en facturering. Het al monteurs blijft wel gelijk en er gaan ook geen locaties dicht. Er wordt werk aan een sociaal plan om werknemers in de oors om een baan te helpen. Er binnen 3 inwoners van Sjemeerdermoorn houden voor het vernielen van een discobus eind februari. De verdachten van 21, 22 en 23 hier in spul met een groep hazes. Daarbij binnen ook ruten van de bus vernield. Connection is na het incident ophouden met disco voor 4 naar Belsum. De politie sluit net uit dat er nog meer verdachten aanhouden worden. Het fietser Leo Westra van de 10 is correct voor de 4e keer in zijn carrière tweede worden in de tijdrit van de 3-daagse van de Pannen in België. Westra liet ze 4 seconden stadiger als de Fransman Sylvain Chavanel. In het eindklassement eindigt het Westra met diezelfde achterstand. Ik werd achter Chavanel als tweede. Friesland Marketing wil geen geld vrijmeidje voor een zelfstandige promotie van de Frieske Waardeiland. Die had erom vregen na het juster de gearwerking met het provinciale promotiebureau op zijn ha. De Waardeiland vinden Friesland Marketing net meer van deze tijd en willen zo gauw mogelijk een onderzoek naar het functioneren van het promotiebureau. Dat zouden projecten en makkenafspraken zoenen net nooit komen wezen. De VVV-directie vreeg de provincie nou yield voor eigen promotie. Friesland Marketing werkt het net mooi. Als iedereen een beetje voor zich gaat, iedere terp en iedere eiland zijn eigen campagne, dat gaat echt niet werken. Dan moeten we niet terug. De restauratie van de oud-reddingsboot van Skilge kost het goed €20.000 meer als eerst tocht waar. De Brandaris is lange tijd gebruikt als jacht, maar nu wordt nou weer in ere hersteld. Dus in 1923 en 1960 waren bij de motorboot de Libbens voor meer dan 400 mensen redden. Bij het ombouwen van het jacht kwamen er extra kosten door het jacht. Wat we hier zien, dat is het verroeste gedeelte van het berghout. En dat vergt heel veel extra werk en extra kosten. En daar is de begroting behoorlijk uit de hand gelopen. Dit hing je hem net voor. Nee, dat hadden we niet voorzien. Dat kon ook niet, want daar zat helemaal een rubber voor. Dus dat was uit het zicht en dat kon, de werf kon dat ook niet begroten.
De initiatiefnemers hopen dat sponsoren het financiële gat dicht zien kunnen en anders moeten er aanpassingsdingen worden aan het restauratieplan. En dan nog het ware. Vannacht is er kans op wat regn. De temperatuur zakt naar 7 of 8 graden en er zit een stevige noordwestenwind. Morgen wordt de meest bewolkte dag, toch bloot het droog en het wordt zo'n 10 of 11 graden. Dit was Nijs in kwart. Meer op omroepfriesland.nl en om 6 uur in een nijjoord. Graag tot dan.